De stichting For Sweet Social wil zich inzetten voor diverse doelgroepen. De doelstelling van de stichting is onder meer het opkomen voor de belangen van minder valide en het verminderen van eenzaamheid onder ouderen en kinderen. In de komende periode is de stichting onder meer bezig met de kerstmarkt op de Broersveld op 13 december en de kerstmarkt in Schiedam-Oost op 15 december. Ook is er binnenkort in Schiedam-Oost een feest voor de bewoners uit deze wijk die het minder hebben. Als er één stichting is die regelmatig in het nieuws is, dan is het wel Stichting For Sweet Social. Klopt. De twee heren die zijn weer aangeschoven, ja. Want jullie blijven maar organiseren met alles. En nu zelfs twee kerstmarkten, maar tijdens het gesprek werden er ineens drie en er nog een uitnodiging. Ja. Nou, laten we maar eens bij het begin beginnen. André Servet, welkom. Dank je. Jullie zijn drukke baasjes, hè? Ja. De laatste tijd wel. En daar zijn we wel heel blij mee. Want dat houdt in dat er nog steeds heel veel vraag is naar leuke activiteiten die Schiedam nodig heeft. Ja, nou ja, we hadden het net met de voedselbank over. Daarvoor eigenlijk over de kleding. Dit soort initiatieven, ja, die verdienen natuurlijk alle aandacht. Hè. Daarom, jullie hoeven maar te bellen. En we ruimen wel een plekje voor jullie in. Jullie gaan van alles organiseren. Ik was het al even een beetje kwijt wat jullie van plan zijn. Dus ik zou zeggen, laten we eerst eens eventjes... vertel eerst eens even wat jullie allemaal gaan organiseren. Ja, mag ik wel heel even corrigeren? Tuurlijk. We organiseren, maar we doen ook... We ondersteunen ook. Okay. Ja, nee, precies. De eerste is op 10 december hebben we de Internationale Dag van de Mensenrechten. En de manifestgroep Schiedam die gaat op die datum op het Stationsplein handtekeningen inzamelen. Gewoon omdat zij vinden dat kinderen recht hebben op onderwijs. Natuurlijk. Een beter leven natuurlijk. En we hopen natuurlijk dat iedereen die daar langs loopt even de handtekening wil zetten. En in de ruil daarvoor krijgen ze dan een lekker bakje soep van ons mee. Ja. Dus het is heel belangrijk dat we in Den Haag even kunnen laten zien van... dat kinderpardon, dat moet er nu toch eens goed op een goede manier komen. Ja. Het moet nou eens gaan werken. En niet alleen maar in het nieuws komen als er weer eens één iemand of twee iemand dreigt het land uitgezet te worden. En dan staat heel Nederland op zijn kop, maar dit moet gewoon een structureel oplossing voor gevonden worden. Juist. Dat is één, daar staan jullie dus. Dat vonden wij zo'n leuk idee dat we daar graag aan bij wilden dragen. Een bewoner van de Bloesveld hier, die had het idee om een kerstmarkt op te zetten. Alleen die wist niet zo goed waar te beginnen. Dus die kwam ons toevallig tegen. Wel, jullie en die zeggen? Dacht van, kunnen jullie niet assisteren, ondersteunen, bedenken en uitvoeren? Dus op 13 december wordt de Bloesveld een beetje omgetoverd tot een leuke kerstmarkt. Ja. De Kloosterplaats, daar krijgen we dan een mini-kerstmis voor de kleinste met twee draaimolens. En een rodeo winterslee komt er te staan. Een rodeo winterslee. Een rodeo winterslee komt er te staan. En een springkussen natuurlijk. Natuurlijk, zonder springkussen. Ja, want dat is dan weer voor de allerkleinste hebben we dat bedacht. Zodat iedereen ook wat kan doen. Hè? De kinderen in de draaimolen, de papa's en de mama's, die kunnen de kraampjes langs. Dus dat wordt een hele leuke dag. Dat start om 11 uur. En dat duurt tot 9 uur 's avonds. Zo. De gedachtegang is ook een beetje om de ondernemers die hier op de Bloesveld zitten ook weer een beetje onder de aandacht van de bewoners te brengen. Okay. Want wij raakten met heel veel ondernemers in gesprek en dat zijn hartstikke aardige, hardwerkende mensen. En we zien natuurlijk wel dat heel veel bewoners vaak naar Vlaardingen gaan, Rotterdam gaan. En hier is ook zoveel moois te halen, zeg maar. Ja. Koop Schiedamse waar, dan steunen wij elkaar. Ja, en eigenlijk moet je het samen gaan doen. Hè? Ja, klopt. En ik wou ook nog even zeggen dat de bezoekers kunnen op de foto met de kerstman, de kerstvrouw en de kerstelf, kerstnar. En Olaf en Elsa komen ook langs, daar kunnen ze ook mee op de foto. Gezellig. Oké. Okay. Ja. Ja, en een dag later racen we dan alweer naar de Gorze, zeg maar. Want onze grote vrienden van Stichting JNS-projecten hebben daar dan het kerstplein. Daar hebben ze een seniorenterras verwarmd met optredens van artiesten. Er komen ook mascottes langs daar.
Volgens mij Mickey en Minnie uit mijn hoofd. Ja, dat klopt. Mickey en Minnie Mouse. Dus in kerstpakjes. Dat wordt ook weer een heel groot feest voor zowel de senioren als voor de andere wijkbewoners. Ja. Zeg maar. Ja. 15 december is er ook een kerstmarkt bij Wijkhuis Oost. Ook nog eventjes? Ja, ook nog eventjes op het Van 't Hofplein. Is een leuk bewonersinitiatief waar we ook graag aan meewerken. Het begint rond 1 uur en duurt ongeveer tot 1 uur of 7. Ja. Ook weer met van alles en nog wat eromheen. De kerstman, kerstvrouw. Jongens, even serieus. Moet je toch even een beetje toespreken. Maar waar halen jullie toch de energie en de ideeën vandaan, zeg? Ideeën komen vaak uit de wijk. Die bij ons neergelegd worden, dan is het wel een beetje zoeken aan van hoe vullen we het in en hoe blijf je toch vernieuwend. Dus dat is wel af en toe een dingetje. Maar ja, daar hebben we dan internet ook weer voor om ideeën op te halen. En voor de rest heel veel enthousiasme om ons heen. Ja. En dat geeft energie. Ja. Wat hebben we nu gehad, jongens, over die Van Oost? Dat was, geloof ik, is dat de laatste? Of hebben we er nog 5? Dan nog bewoners die met het WOT samen het winterfeest doen. Hoppakee. Ja, 19 december is dat. December. Maar dat is besloten. Dat is echt voor een speciale doelgroep. Wat is dat voor iets? Kan je daar iets over vertellen? Wat dat voor feest is? Ja, dat is eigenlijk bedoeld voor mensen die het even wat minder hebben. Altijd wat minder hebben. Vooral ook bewoners uit Oost worden daarvoor uitgenodigd, die bekend zijn bij het WOT. Maar ook via ons kunnen mensen uitgenodigd worden, anderen via DOC bijvoorbeeld, kunnen die uitgenodigd worden. Okay. En daar wordt dan, een artiest komt dan optreden, ze krijgen wat te eten, voor de kinderen knutselen. En boven komt dan het springkussen te staan in de sporthal, om ze een beetje bezig te houden. En dan kom ik weer. Ook weer de kerstman. De kerstman komt daar langs. Ja. Komt de kerstnaar ook? Ook. De kerstnaar komt daar ook bij. Ja. En als het goed is, heb ik begrepen van de kerstman dat zijn vrouw er dit jaar ook bij is. Dus dat wordt alleen maar leuker. Dus misschien gaat zij ook nog wel in het Schiedamse shoppen, zeg maar, voor de ondernemers. Ja. Ik wil wel even, want wij doen het natuurlijk als stichting, maar ik wil ook onze partner bedanken. Oftewel Forsviet Entertainment, dat ze dat allemaal weer mogelijk maken. Ja, ja, je kan niet alleen doen, hè, dat soort zaken. Ja. Ik bedoel, daar heb je veel steun voor nodig. Dan, de hele serie met kerstmarkten en initiatieven, die kunnen mensen nog teruglezen? Binnenkort komt er overal informatie beschikbaar, zowel via de app, de sites, via DOC. Facebook. De bewonersvereniging niet te vergeten, de gemeente. En de laatste is dan Oost Verbindt op het plein, dat is ook op het Stationsplein. Die is aanstaande 20 december, zo moet ik het zeggen, van 5:30 tot 6:30. Oké. En daar zullen oliebollen uitgedeeld worden, chocolademelk geloof ik. Ja, er komt een dichter, er komt een dichter. Laat me raden, de kerstman, de kerstvrouw en Nee, die zijn er dit keer niet bij. Tegen die tijd zijn ze misschien al lichtelijk overspannen. Maar dat wordt ook weer leuk. En als het goed is, gaat Duo Tijdloos bij Pleinzicht na afloop nog even optreden. Dus dat wordt ook weer een leuke middag. Okay. En met de kerst liggen jullie lekker op de bank? En, nee joh, we gaan nog door. Oh, jullie gaan nog gewoon door, kan schelen. <hè? laughs> Maar dat vindt allemaal ergens anders nog plaats. Ergens anders nog plaats, oké. Okay. Ja. Nou, complimenten over jullie pakken, was ik bijna even vergeten. Ziet er goed uit. die zullen jullie wel. We zullen jullie vaak zien, denk ik, in de stad. Samen met de kerstman, de kerstvrouw, de kerstnar. Ja. Niet te vergeten. Niet te vergeten, joh. Succes ermee. Dankjewel. En nogmaals, mochten ze nou meer informatie willen over de stichting of over de entertainment, ga gewoon naar hun website. Ik ga het niet benoemen, want ik weet niet of dat mag. Ga gewoon je gang. Oké, van de stichting is het gewoon www.stichtingforsvietsocial.nl. En van de entertainment is het www.forsvietentertainment.nl. Jongens, dank jullie wel. Graag gedaan. Graag gedaan. Jullie ook bedankt.